zijn wij nu begonnen in de kerk van Wergje, de Bittler. In de Bittler zorgen wij hier om ons heen en nog een lege ruimte wat jongen 105 mensen komen zullen. Die je deze ruimte vullen zullen en dan het concert van een Jan Giro en een Herman Brood belusteren zullen. Goedenavond. Mensen, iedereen hier van harte welkom vanavond op deze eerste avond van het feestweekend van Jeugdzorg Cruiseland. 15 jaar, 1970 begonnen, 1985. We staan hier even in de galerij van deze kerk hier. We zullen even wat mensen even interviewen hoe ze dit even voelen. Dit optreden van Herman Brood. Tom Kamsema. Tom Kamsema er even bij. Wat vind je de indrukking van Herman Brood van die jongen? Het spet het er nou net. En dat is prachtig. Dus dan is er wel content mee dat deze groepje van die jongen niet werk is? Ja, zeker. Die van mij nooit doorzoet. Nee, vind ik prachtig. En nou dan? Ja, ik vind het een mooie groep. Oh, daarom. Geweldig. Nee, ik vind het heel leuk. Nou, die indrukken. Maak het wel. Mij me zwaker man. Dit zijn historische windmeisken. Het mij me zwaker man. Oké. Hartstikke mooi. Heel goed, ja. Ja, serieus. Hij speelt perfect. Hier tref ik nou even hier een belangrijk persoon van die jongen. Wat vind je van die jongen van Herman Brood? Nou, dat kon het beter willen. Dat is monsterachtig. Ik vind het wel wat. Of vind je het wel wat? Ik vind het wel wat, ja. Nou, wat is ik wel wat. Ik vind het hier een machtig geheel. We kennen Seel hier helemaal los zien. De Waldromans die ben dus nog net aan het spelen. Nou, ik had de hele tijd voor ons team, maar ik vond het machtig, ja. Het hoort voor hem net oors? Nou, hij hoeft voor mij net weer te komen, ja, zei het wel, maar het is wel leuk, ja. Wat vond je van die jongen van Herman Brood? Oh, vind ik wel mooi. Wel leuk. Wel leuk. Ah, gezellig. Ik wil even hier vragen van jongen Tom. Hoe is dit roem van die jongen Tom? Hoe is het roem? Nou, dat kon net stikken. Herman Brood die kon volgens mij helemaal te gek, of net Koos? Ik zal even vertellen, dit is Koos, dit is de manager van Herman Brood. Die wil ik ook even vertellen over deze zaal. Ik wil een reactie even vragen. Ik vind het allemaal te gek hier in Warga. Ik had nooit gedacht dat Warga zo'n lekker concertzooltje had. Ik heb net tegen Tom gezegd, het is dus net Paradiso en dan in klein dus. Hè. Paradiso is een kerk in Amsterdam, hè. Poppertempel van de wereld wel. En dan hebben we hier in Warga ook. Dat vind ik te gek. Ik was echt verrast. Ja. Het klinkt te gek. Wereld, zou het dat. Dat wil ik met hem zeggen. He, zo? Ja, klopt. Stuk, joh. Eerst gefeliciteerd met je 15 jaar bestaan. En nog minstens de 15 jaar bij. Denk erom, hè? Goed dan? Ja. Oké, bedankt. Mooi, dat vind ik gewoon machtig mooi. En Herman Brood, dit is volgens mij speelt die jongen lang, nooit zo lang. Hij gewoon helemaal te gek. En dan kwam we weer om, want er waren 20 mensen, die waren daar door die zon voort. En toen begon het verdomme nog eens een keer maar een tag heeft. Nou, dat doet er praktisch nooit skinbaar, want die weg in die zon nog voort. Hij tekent volgens mij alleen maar hoe slag het dit weer. Ik mag wel zeggen, dat weer, ook al jij er zijn, als dat weer zijn, het is een biesterbaarlijk. Ik vind het geweldig. En dat weer.